gewoon wel genieten en blijf gewoon genieten van de spullen die aan ons zijn opgegraven. Hè? Nou, we moeten het echt hierbij laten hoor, maar dan een paar minuten. Ja, nee, we gaan het echt hierbij laten. Ik heb nog veel meer bellen. Laten we dit dan maar afspreken, dat lijkt me een goed idee. Hè? Voor nu laten we het hierbij. Achtergekomen. Daar dan de keuze uit gaan maken. Door Daniel Wever van de Woonweg in Delfzijl. Bedankt. Oh, dat was net op. Ja, van het Noord, joh. Waarom denk je dan dat het zo gek praat? Nee, dat was net was het even Twente. En misschien wel bij de Ja, heer. die praat ook gek. Ik kon nog stoppen, hè? Ruim honderden bewoners van de Rennerflat in het Stadskanaal worden donderdag bijgepraat over het... Gaat nog ergens zitten met tegenkomen. Weet niet, dan. Even wat eten halen. Eten bijna. Zoals. Pastie, sapje, lange vingers. En ze hebben daar een wegrestaurant met patat en kroketten van de. Maar je weet dus. Hè? Nee. Samen langskomt, dan komen we op reis. Want we gingen op vakantie van het geld van ome Jan. En niemand leek te weten hoe die aan die centen kwam. Kennis we naar alle mannen, niks te klagen, niet naar vragen. Zo hebben we gezien geld van ome Jan zijn geld. En daarom was het iedereen enorm van hem gesteld. En luister. Toch niemand ons vertelt, oh die lieve ome Jan. Ja. Ja. Maar ik kan wel. Ja. Ja. Is toch al goed niks aan. Ik vind hem in een kamertje, verloren in een boek. En dan vertelt hij zijn verhaal, onthult hij zijn geheim. Hoe die het voor elkaar heeft om goede vrouw te zijn. Wanneer ik hem vertel dat ik echt heel veel van hem hou, krijgt hij tranen in zijn ogen en het toont opeens trouw. Het wordt wel even wennen voor ons allebei. Aan die stalen tralies tussen ome Jan en mij. We gingen op vakantie van het geld van ome Jan. En niemand leek te weten hoe die aan die centen kwam. Ja. Ja, nou ja, je kan het weten, hè. Ik ben ook soms naar je toe gereden hoor. Goed zo, meisje. Ja.